Welkom bij In het Echt, de wekelijkse webcast voor heel Vlaanderen en daarbuiten, met een visie op de wereld om ons heen, vanuit het perspectief van een rationeel en levensveranderend christelijk geloof. Deze week hebben we een nieuw lied op basis van enkele zinnen in de Bijbel en we hebben een gebed met voorjaarsbeelden. Maar eerst bespreekt Chris het defaitisme van de babyboomers. Dag iedereen. Oorspronkelijk was defaitisme de neiging om in een gewapend conflict de strijd op te geven, omdat de nederlaag als onvermijdelijk werd beschouwd. Vandaag duidt het op moedeloosheid, na het verlies van hoop op een goede uitkomst. Defaitisme omschrijft hoe veel mensen zich vandaag voelen. Ook de bevoorrechte babyboomers. Zij maakten de Golden 60's mee. Zij hebben goed een boterham verdiend en konden sparen. Ze bezitten een eigen huis en zagen uit naar een comfortabele oude dag. Toen de onweerswolken van de klimaatcrisis aan de horizon verschenen, dachten ze, het zal onze tijd wel meegaan. Maar met de pandemie zaten zij plots als risicogroep midden in een wereldwijde storm. Dat ligt nu achter ons, maar nu gaat de klimaatverandering veel sneller en harder dan verwacht en is het schuilen voor de stormen. Er is politieke en economische instabiliteit en er is oorlog aan de Europese grenzen. De ene crisis komt bovenop de ander en we kunnen die problemen niet echt aan. Wat staat onze kinderen en kleinkinderen te wachten? Defaitisme kom je ook in de Bijbel tegen, want vaak was er oorlog en geweld. Ten tijde van Jezus zorgde de Pax Romana wel voor een relatieve rust. Maar nadat de machthebbers besloten hadden dat Jezus gedood moest worden, waren hij en zijn discipelen in het defensief. En toen Jezus gearresteerd werd, verloren zijn volgelingen alle hoop. Later hebben ze defaitisme verruild voor slagkracht. En vandaag zoomen we in op hetgeen Petrus, Johannes en Jacobus hebben ervaren, want er zijn gelijkenissen met het traject van de babyboomers. Het begon allemaal goed, want ze hadden de Golden 60's meegemaakt. Duizenden mensen volgden Jezus en wilden hem uitroepen tot koning omwille van zijn uitzonderlijk onderwijs en zijn wonderen. En als hoogtepunt kregen Petrus, Johannes en Jacobus een inkijk in de eeuwige dimensie. Ik verzeker jullie dat sommigen die hier aanwezig zijn, de dood niet zullen ervaren, voordat ze het koninkrijk van God hebben gezien. Ongeveer 8 dagen nadat hij dit had gezegd, ging hij met Petrus, Johannes en Jacobus de berg op om te bidden. Terwijl hij aan het bidden was, veranderde de aanblik van zijn gezicht en werd zijn kleding stralend wit. Opeens stonden er 2 mannen met hem te praten. Het waren Mozes en Elia, die in hemelse luister verschenen waren. Ze spraken over zijn heengaan, de weg die hij in Jeruzalem zou voltooien. Er klonk een stem uit de wolk die zei: dit is mijn zoon, mijn uitverkorene. Luister naar hem. We mogen de impact van die ervaring niet onderschatten. Even zien ze de schittering van Gods domein of koninkrijk. Niet alleen wordt Jezus bekleed met een onsterfelijk lichaam, maar Mozes en Elia illustreren dat dit ook aan een mens kan geschonken worden. En God maakt duidelijk wat prioritair is. Luister naar hem. De 3 discipelen voelen zich euforisch, maar trekken de foute conclusies. Want nadien stellen ze een eigen belang voorop en discussiëren ze over wie de hoogste functie krijgt in een nieuw aards koninkrijk. Jezus daarentegen wijst op de onweerswolken aan de horizon. De mensenzoon zal aan de mensen uitgeleverd worden. Maar ze begrepen deze uitspraak niet. De betekenis bleef voor hen verborgen en ze durfden hem er niet naar te vragen. Het is de 2e keer dat Jezus zijn dood aankondigt, maar die boodschap landt niet, want ze willen daar niet dieper op ingaan.
Dat is begrijpelijk, want ook onze generatie heeft moeite om een donkere toekomst onder ogen te zien. Het gevoel van machteloosheid leidt tot het minimaliseren of het negeren van de problemen en tot defaitisme. Wat wel gedaan moet en kan worden, gebeurt dan niet. Jezus' gevangenname was onafwendbaar. Het rooskleurige toekomstbeeld stort in elkaar en na het laatste avondmaal lijken de discipelen verlamd. Kort voordien hadden ze nog een grote mond opgezet. Ze waren bereid om met Jezus te sterven. Maar nu lijkt alles hen te veel. Vervolgens ging Jezus met zijn leerlingen naar een plek die Getsemane genoemd werd. Hij nam Petrus en de 2 zonen van Zebedeus met zich mee. Toen hij bedroefd en angstig begon te worden, zei hij tegen hen: Ik ben diep bedroefd, tot stervens toe. Blijf hier met mij waken. Hij liep nog een stukje verder, liet zich voorovervallen op de grond en bad: Vader, als het mogelijk is, laat deze beker dan aan mij voorbij gaan. Maar laat het niet gebeuren zoals ik het wil, maar zoals u het wilt. Hij liep terug naar de leerlingen en zag dat ze lagen te slapen. Hij zei tegen Petrus: Konden jullie niet eens 1 uur met mij waken? Blijf wakker en bid dat jullie niet in beproeving komen. De geest is wel gewillig, maar het lichaam is zwak. Het vooruitgangsoptimisme is nu helemaal verdwenen en de discipelen lijken verlamd en een geloofscrisis mee te maken. Tot Yahweh bidden lukt niet. En nadat Jezus gearresteerd wordt, leven ze ondergedoken. Maar kort nadien hebben 11 van de 12 zich met Gods hulp herpakt. En jaren later reflecteren ze over die gebeurtenis met de woorden: Daarbij moeten wij blijven kijken naar Jezus die ons de weg wijst. Hij is het doel van ons geloof. Hij kon zich aan het kruis laten slaan en de schande negeren, omdat hij wist welke blijdschap hem te wachten stond. En nu zit hij aan de rechterzijde van de troon van God. Denk aan hem die zoveel heeft doorstaan, zodat je niet verzwakt of onverschillig wordt. Opkijkend naar de verrezen Jezus hebben de discipelen het defaitisme achter zich gelaten en zich in moeilijke tijden ingezet voor God en voor de medemens. De gedachte dat wij persoonlijk en de mensheid in het algemeen misschien ophouden te bestaan, werkt demotiverend. Maar Jezus getroostte zich veel moeite om die doemscenario's af te wenden. Via hem is er leven na de dood en ook uitzicht op herstel van deze aarde. Zelfs al lijden we schade door de vele stormen, ook wij kunnen opkijken naar Jezus en het defaitisme achter ons laten. Dankjewel, Chris. Wanneer we in Jezus het nieuwe leven hebben gevonden en uitzicht op herstel, hebben we daarbij ook het voorrecht gekregen om rechtstreeks met God te mogen praten. Daarom nam Rita ook deze week weer een gebed voor ons op. Voel je vrij om mee te bidden en te genieten van de voorjaarsbeelden die zijn opgenomen door Christina. Jezus, er is veel verdriet in deze wereld en ik weet dat u mensen wil bijstaan om die moeilijkheden te dragen en er niet aan ten onder te gaan. Ik denk aan zij die door een ongeval of geweldpleging als gehandicapten door het leven moeten gaan en hun levensdromen zien vernietigd worden. Jezus, ik bid dat zij fysiek en emotioneel herstel mogen vinden. Mogen zij goede medische zorgen en psychologische bijstand ontvangen. Wil u het genezingsproces bevorderen en hen in staat stellen om de trauma's te verwerken? Mogen die vreselijke herinneringen worden verzacht, zodat zij
niet langer hun gedachten en gevoelens beheersen en hen van hun slaap beroven. Help hen om zonder bitterheid het onvermijdelijk verlies te aanvaarden. Mogen deze slachtoffers op de juiste wijze worden bijgestaan door familie en vrienden, en mogen ze u uitnodigen om hen verder te begeleiden, want u bent een liefdevolle, troostende God. U kan de omstandigheden van het leven beïnvloeden, zodat ze op een nieuwe manier invulling kunnen geven aan hun leven en zich nuttig en gewaardeerd voelen. Jezus, ik besef dat het ook voor familieleden heel moeilijk kan zijn om de draad van het leven terug op te nemen. Help hen om de beperkingen en de bijkomende zorgen te aanvaarden en mag er, waar nodig, ook hulp van derden komen. Mag door uw zegen verdriet en pijn plaatsmaken voor mildheid en vrede. Dankjewel Rita en Christina. Wij van Erpskwerps Echt komen elke donderdagavond bijeen om met en voor elkaar te bidden, zoals Rita dat deed, en om samen inzichten op te doen in het meest gelezen boek ter wereld, de Bijbel. We zijn op zoek naar meer mensen die dat samen met ons willen doen in Erpskwerps. Als je geïnteresseerd bent, neem dan contact op, zodat we het adres kunnen toesturen waar we deze week samenkomen. Straks geef ik je onze contactgegevens, maar eerst hebben we een nieuw lied van Willem Komen. De tekst komt uit de Bijbel, namelijk Romeinen hoofdstuk 12 en Mattheüs hoofdstuk 5. Laat je niet overwinnen door het kwaad, maar overwin het kwaad door goed te doen. Laat je niet overwinnen door het kwaad, maar overwin het kwaad door goed te doen. Door goed te doen. Dus heb je vijanden lief, bid voor wie je liever volgen, dan zul je werkelijk kinder van de Vader zijn. Dus heb je vijanden lief, bid voor wie je liever volgen, dan zul je werkelijk kinder van de Vader zijn. Je zult kinder van de Vader zijn. Kinder van de Vader. Je zult kinder van de Vader zijn. Kinder van de Vader. Laat je niet overwinnen door het kwaad, maar overwin het kwaad door goed te doen. Laat je niet overwinnen door het kwaad, maar overwin het kwaad door goed te doen. Goed te doen, door goed te doen, door goed te doen, door
kinderen van de Vader zijn. Dus heb je vijanden lief, bid voor wie je liever volgen, dan zul je werkelijk kinderen van de Vader zijn. Kinderen van de Vader, kinderen van de Vader. Je zult kinderen van de Vader zijn. Kinderen van de Vader. Je zult kinderen van de Vader zijn. Kinderen van de Vader. Je zult kinderen van de Vader Dankjewel Willem Komen en Maarten. En zoals beloofd heb ik nu onze contactgegevens voor je. Je kunt mailen naar contact@erpskwerpsecht.org of een tekst- of WhatsApp-bericht versturen naar 0474 398867. Als je niet bij ons in de buurt woont en nog niet bij een kerkgemeenschap of huiskring bent aangesloten, dan kun je daar naar zoeken op de kaart die je nu ziet verschijnen en die ook te vinden is op de website van Arpe op arpe.be. Als je onze video's leuk vindt, like ze dan, zodat anderen ze ook gaan bekijken. Verder wensen we je een goede week toe. Volgende zondag vanaf 10 uur verwachten we weer een nieuwe video te posten op YouTube en Facebook. Tot dan!